Inmiddels de nodige nieuwe platen gemaakt, waaronder natuurlijk ook de nieuwe single. Nou, deze single die we nu doen, Amor Amor, komt van ons album, hè, Together Again. We zijn wel bezig met het voorbereiden van een nieuwe CD. Er zijn 6 teksten klaar en liedjes dus. We zijn in ieder geval bezig met de voorbereidingen. En we willen dus volgend jaar maart, april, mei, hè, een van die maanden, dan willen we wel uitkomen met het nieuwe album. Wij gaan in september, wat Annie zegt, naar Zuid-Afrika. Maar het leuke eraan is dat wij met Tony Willet, de vroegere zangeres van Pussycat, met Jos Baker en Annie en ik dan, met de First Show Band, die gaat ons begeleiden. Die gaat straks ook onze tour in december vertrekken. Gaan wij een tour doen langs alle grote schouwburgen in Nederland. Daar gaan zij ons ook begeleiden. Dat zijn hele professionele mensen die conservatoriumopleiding hebben. Een prachtig koortje erbij. Wij voelen ze ons straks in als een vis in het water in het theater weer. Nou, daar kan je veel meer passie in brengen. Hè. Je hebt ook een uitgebreid repertoire. Kijk, als wij staan nu op de bühne met een bandje 40 minuten, moet je gewoon de hits doen. Alle hits die... maar dan kan je natuurlijk een beetje meer uitbreiden, een beetje mooie liedjes zingen. Ja, dan ook hele rustige liedjes. Ja. Met z'n twee op een kruk met zo'n spotje zo op je. En maken iets heel klein. En gaan ook uitbundig tekeer met covers die ze van ons niet verwachten. Je maakt gewoon liedjes en je probeert zoveel mogelijk afwisseling daarin aan te brengen. Een beetje rockwerk, niet te erg, maar wat ons publiek leuk vindt. En je probeert toch een beetje in de stijl die wij vroeger met BSN deden, om dat toch een beetje te doen. Als mensen daar meer informatie over willen weten, kunnen ze dan al boeken? Dan moeten ze even op onze site kijken. En dan, janenannie.nl. Ja, en dan, daar staat dan alles op.